Triatleet Stefan van der Paal uit Ljouwert is deze maandjesvakantie dwaande met een grote training. In 6 dagen zullen beziek je 22 uur te zwemmen. Dit als startreding op de Alversterrentocht dit van der Paal in juli zwemmen zal. Joert is er op de helte. Met 22 uur in het wetter is er middags een warm mielvaart de topatleet. Iets van tagliatelle met hele goede spinazie, wat nootjes, heel veel knoflook. Voldoet het? Ja, heerlijk. Ik was er wel even aan toe hoor. Even wat anders dan jelletjes of mijn drankje of af en toe eens een krentenbol of een banaan. Dan is dit ook wel een hele lekkere toevoeging, zeg maar. Stefan van der Paal is docent, daarom had er in schoolvakanties pas echt tijd om goed te trainen. Deze keer wordt er 2 keer dijs bloed prikt. Dokters willen graag zien hoe het zien bloedwaarden binnen. Is de uitkomst spierafbraak, net bevast bijzonder. Ik heb liever dat ik er nu achter kom. Net zoals de allereerste meting waren er 5 buisjes bloed en ik ga zo kijken hoe het zit met vitamine B12 of dat soort zaken. Als dat dan heel laag is, dan weten ze gewoon, oké, dus dan moeten we tot aan de tocht gewoon extra geven, zodat je in ieder geval niet nog lager komt. Vrede morgen hopen te kleer te wezen, maar zien 22 uur in de training. In maart zullen verder boeten tariëren.